Welkom weer. Bij een nieuwe aflevering van Ark Survival Evolved. We gaan vandaag met Dino Stem, jongens, en Parasaurus. Zo ziek. Hey, jongens, ik heb me even weer iets verder voorbereid. Ik trek even mijn jas aan en mijn broek aan. Kijk, het is gewoon Tiet, de grootste Tiet, om de tweede villager er lekker bij te halen, jongens. Oh mijn god. Die ga je echt een tweede villager? Ja, en ik begin nu elke intro Duits met Minecraft in mijn Dennis merch, zodat Heidi tevreden wordt. Oké, hem hebben we binnen. Ik wil even hier Minecraft terug. Reinhardt. Dit gaat heel lelijk worden. Heb ik nog cobblestone? Cobblestone, goede. Nee. Oef. Dat is altijd zo stress, jongen. Die dingen willen altijd ontsnappen. Ik snap het niet. Wat is hun... Waarom willen ze vrijheid? What is love? Baby, don't hurt me, man. Als het goed is, kunnen ze hier niet uit. Oké, nou, we gaan dus... Oeh, heb ik golden armor aan? Even spieken. Yeah. Oké, hebben we gewoon. Lekker, man. Ik moet echt kistjes erbij hebben. Ik moet even een chest room hebben. Ik loop zoveel achter met al die andere dingen. Maar eerst wil ik mijn villagers hebben, zodat ik en de farm en de villagers tegelijkertijd actief kan hebben tijdens mijn andere bouwsessies, weet je wel. Dat is het hele truc, dat is het hele plan. Oké, we hebben wat extra powered rails. We hebben redstone, torch. Deze shit kan eigenlijk allemaal weg, maar goed. We hebben 1, 2 minecarts, maar er staat er nog één daar. Wat willen mensen nog meer? Hele goede vraag, wist ik het maar. Zo, doen we dat maar even. Oké, dan gaan we op naar... Nether Village Link. Niet aankijken. Ik voel me altijd zo'n shy boy. Nee, sorry. Ik kan geen oogcontact maken. Woody, dat is zo anime. Ja, je mond. Ik heb oploskoffie, jongens. Ik dacht vanochtend toen ik begon aan de opnamesessie. Ik dacht, oh nee. Ik heb eindelijk na een week boodschappen gedaan, maar ik ben koffie vergeten. Oh nee, dat is een varkentje. Dus dat vergeten. Helemaal kut. Maar ik had nog een pot oploskoffie van mijn reisje naar Duitsland. Helemaal lekker. Oké, dit moet eigenlijk even weg nu. Want dit heeft eigenlijk geen toegevoegde waarde meer. We moeten ook echt even meer diamonds fixen. Want ik wil even een keer diamond armor maken, man. Voelt me echt een beetje trash, een beetje zwak. Ah, nu wordt het dus een soort van... Nou, misschien kan het meevallen. Ik moet even kijken. Ik moet eigenlijk even een villager in een huis treffen. Dat is het makkelijkst. Of hem, hier. Wow, zit je hier? Hoe? Huh? Ja, nee, ik ga dit echt geen eens in twijfel trekken. Ja, hier kan hij toch niet overheen. Zo, denk ik. Dan even... Oh, kut. Dit willen we natuurlijk vermijden. Hij kan nu toch al niet meer weg? Of heb ik dat verkeerd? Daar misschien nog. Maak ik dit nog wel even wat lager? Wow, je zit gewoon vast, of niet, bro? Waarom kan dit niet? Waarom kan dit niet? Oh, dit is een speciale dinges. Dat is een speciale dinges. Oké, thanks, Code. Hey, jongens, vergeet niet de serie te supporten. Ik krijg op dit moment, ik ben nu dus keihard aan het voorwerken, heel vaak te vaak van... Hoe die manier operatie? Ik weet het niet. Ze hebben geen datum tegen mij gezegd. Ze hebben alleen gezegd in november. Ik hoop oprecht als jullie deze... Ja, eigenlijk ook weer niet. Maar je snapt wat ik bedoel. Ik hoop dat ik geopereerd ben nu al. Want ik kan je vertellen, het is niet goed voor een mens om zo lang naar iets toe te werken wat niet concreet is. En dan heb ik het over al een jaar terwijl ik ziek ben, zeg maar. Het is niet even één ding. Hey bro, welkom in de minecart, man. Welkom in de minecart. Maar laten we hier gewoon met z'n allen de ziekste Minecraft-serie ooit van gaan maken. Nee, kut. Stop. Stop. Nee. Oh, nee. Ja, dat was even dom van mij. De steen is er allemaal op. Auw! Bro, nee. Laat hem met rust. Oké. Dit was dom van mij, omdat... Daar komt er nog één aan, hè. Ah, ik kan hier ook niet bouwen. Wat irritant. Zijn mijn rails op? Misschien niet het beste moment om dit in de nacht te doen. Ja, ik ga maar gewoon even die power drills gewoon plaatsen. Kijk, hoe krijg jij snel... Ik denk oprecht dat ik me gewoon kan duwen, jongens. Ik ga jou gewoon van de cliff af duwen, gast. Ga maar gewoon. Full send. Sending it. Oké, hij zit vast. Go! You got this! Dat ging prima. Ik dacht echt dat ik meer rails had, maar blijkbaar ben ik skeer. Hallo? Hallootjes? Trouwens. Die biertjes van jongens waren best wel goeie. Alleen die arme jongen. Die arme jongen. Ik weet niet waar die woont. Ik kan hem niet iets teruggeven, zoals een worteltje. Nou, is hij in de Nether? Dit gaat lekker, man. Oh, maar dit is wel kut wat er nu gaat gebeuren. Want nu kan hij wegrennen, toch? Nee, volgens mij is het een beetje kut. Hij staat aan de verkeerde kant van de Nether portal. Alhoewel, nee, ik heb een idee. Als ik hem gewoon even hier op een rail zet. Eigenlijk wil ik die rails even draaien. Het maakt even niet uit welke rails het is. Als ik jou... Bro, zit je nou mijn... Hè? Oké, ga daarin. Maar niet uit wat je doet, maar ga daarin. Want zolang die in het karretje staat... Nee, niet ontsnappen. Nee, kom terug. Nee, niet hier naartoe gaan. Nee, bro. Ga nou terug. Oh, gast, ja, yeah, we're fucked, man. We lost him. Nee. Kom dan, ga nou alsjeblieft helemaal de andere... Ik moet even heel snel. Ik moet netherrack. Ga je terug? Kom terug. Ga gewoon helemaal richting de portal. Jij gaat me niet aanvallen, gast. Ga weg. Echt, joh. Fakketje. Jezus, hoeveel HP heb jij, gast? Oké, nou, bro. Kom hier naartoe. Ha. Waar ben je nou weer?
Bro, heb ik nog een extra Minecraft? Ja, maar mijn Minecraft verdween gewoon opeens. Dat was helemaal kut. Volgt hij me? Hij volgt me wel. Nee. Spam beeld. Waar is hij heen? Waar de fuck is wat de fuck? Huh? Bro, waar ben je? Hij is weer helemaal weg, of niet? Ik hoor hem hier. Ja, maar hier zit weer zo'n zwijngast. Waar ben jij? Bro! Zo ga je niet zijn. Hij loopt helemaal weg. Oh, mijn god. Oh, nee. Oh. Ga terug. Kom hier naartoe. Ik vind het ook prima als je hier op de rails gaat staan. Geef me gewoon op zijn minst mijn minecart terug. Hij was hier. Waar is hij heen? Niet daarin. De nether is echt verschrikkelijk. Dit is ook zo dicht op elkaar allemaal, joh. Ik hoor hem hier. Ik zit denk op het punt dat het sneller gaat om een nieuwe te fixen. Oh, daar is hij. Karel, don't do me like this, man. Ga in die kar. Ga erin. Erin. Bro, ga erin. In die kar. Je moet erin. In de kar. Je snapt het niet. Je moet erin. What the fuck is jouw probleem? What the fuck op lof daar? Bro, kom op. Je speelt met mijn hart. Waarom loop je over de kar heen? Jij bent cursed, man. Jij bent echt cursed. Woody? Ja, hallo. Big Age. What the fuck, Joost? Hey. Oh, nee. Jezus. Wat? Jezus, cursed. Waarom is hij cursed? Ja, hij ontsnapt echt aan alles. En dan zit hij rondrennen tussen die dikke varkens die hem alleen maar willen hoeken en van berg af willen duwen. Oh. Hey, ik heb je gevonden. Althans, ik ben naar je base gegaan en je was er niet. En ik denk, ja, zal wel in de nether zijn. En hier ben je, hi. Yeah, je hebt me gevonden. Waarom zei je niet even jouw coördinaten tegen mij, Joost? Dat zei ik, maar je was al weggegaan voordat ik het zei. Oh, die verdomde nether portals. Duw even deze in die kar. Duw hem in de kar. Nee. Kun je beter een kar onder hem plaatsen? Dat heb ik gedaan, maar ik stond erop, maar ik ging er niet in. Oh, ja, deze is gewoon cursed. Ah, hij is weer weg, jongen. Hij is net zo wispelturig als mijn ex. Papje. Die ex van de aankomende vlekken. Ja, die. Nou ja. Waar goed. Is die heen? Ja, hij is hier. Hij is helemaal hier. We moeten hem niet halen. Hij is hier. Ja, hij komt. Hij gaat weer terug naar de plek. Ik dingen onder hem. Ja. Kom. En deze is cursed. Ik heb hem echt al... Ja! Nee! Ja! Nee. Volgens mij niet. Zie je? Hij is cursed! Are you kidding me? Ja, hij is echt cursed. Dat is geen grap. Ja, je moet ze zeg maar... Je moet de kaart in hem duwen. Het is niet hem in de kaart. Maar ik duwde hem alleen maar weg met de kaart. Dat was het probleem. Vriend? Kunnen we hem niet... Ik weet dat je dit wilt. Maar ik ga even heel veel netherrack farmen. Bouw hem in. En ik had alles al zo goed dichtgebouwd. Oké, nou moeten we hem een soort van douwen. Of je moet dit ding even onder hem hier wachten. Zie je, hij wil gewoon echt niet. Ja, dit ding is... Hij is cursed, man. Dat is de cursed villager. Dat is Betty. Betty de cursed villager. Hey. Betty de villager. Je kan het ook met een boot doen, maar dat is wel irritanter of zo. Ja, maar mijn rails is heel dichtbij. Misschien heb je wel gewoon gezien. Ja. Ik heb je rails gevolgd. Daarom wist ik waar ik heen moest. Oh, what the fuck? Ja, dat gebeurde net ook al. Ja, maar... iets zit een creeper of zo. Ik heb geen idee. Ja, maar er zitten helemaal geen explosies in de nether. Wat frik. Oh ja. Iemand slaapt. Ja, behalve een guest, maar die schiet alleen op ons. Ja, maar ik heb al meerdere dingen gehad, man. Ik weet niet of we het over hebben gehad, maar er wordt de hele tijd om me heen geschoten en gevuurd en bliksem en... Nou ja, het moment dat ik bij jouw base kwam, werd er wel een arrow op me geschoten. Oh ja, nou top. Dat dus. Okay, dus iemand zit te fucken, maar ik weet niet wie. Of wat. Ja, deze... Heb je ook last van de schim? Want die man die heeft bij mij ook allemaal shenanigans. Nou, nu je het zegt, ik heb één keer wel iemand zien lopen, maar dat was de tower in. Oh, echt? Oké. Ja, maar dat is de enige keer dat ik iemand zag. Ik heb één keer gehad, echt letterlijk, als een soort van Thor, landde die voor mijn deur. En met heel veel bliksem. En hij klopte aan. Hij zei Fimbulwinter's hier. En toen TP'de die weer weg. Dat heb ik één keer gehad. En toen dropte hij een hoekje. Dus, en toen heeft hij me uitgescholden. Omdat ik hem blij ben. Fimbulwinter? Man zit balsdiep in Ragnarok. Ik wil eigenlijk gewoon geen Minecraft spelen. Nee, alleen maar God of War. Ik wil God of War doen. Laat me mijn ochtend even lekker Minecraft en daarna de hele dag God of War. Deze is cursed, man. Ik zweer, deze is kapot. Of zou het aan de power drill... Nee. Het zou niet aan de power drill... Nee, het is geen arc. Als het arc was, had ik dat wel geloofd. Hij gaat er niet in. We zitten hem gewoon echt te sandwichen hier. Ja, het is zo raar ook. Hij is gewoon het stuk vlees tussen deze boot. Nee, hij gaat niet. Hij is ontsnapt. Ja, maar hij gaat er gewoon niet in. Maar zullen we hem gewoon killen? Ja, maar dan heb ik bad rap, man. Ja, maar die bad omen is alleen als andere villagers zien dat Nee. We laten hem verder gaan in de nether. Dit wordt de eerste villager, Betty, die de nether gaat overleven. Ik wil alleen maar strijder Betty. Terug is hier een enorme village gebouwd. Ja, gewoon strijder Betty in de comments.
We gaan zien wat er gaat gebeuren. Dat ik gewoon gepopuleerd met van die varkens, weet je wel. Ja, dat is wel grappig, want ik heb ook een nether vriend. Ik heb zeg maar meneer Kippie. Ik weet niet of je wel eens van meneer Kippie hebt gehoord. Ik heb een soort van meneer Kippie opgegeten. Ja, ik heb zeg maar meneer Kippie. Heel erg super originele naam. Helemaal zelf over nagedacht. Ook ja, dat heb ik ook met veel namen. Ja, ja, maar die meneer Kippie, dat is mijn netherkip. En die loopt ook gewoon los in de nether. Ik ben gewoon benieuwd hoe lang die blijft leven. Nou, ik kwam een blauw huisje tegen, Joost. Ik heb geen idee van wie die is. Hey, trouwens, kut, verkeerde portal. Goed dat je dat zei. Daar wilde ik nog wat over vragen. Nieuwe villager. Zullen we doen? Wil je het meteen doen? Nee, ik doe het zelf wel een keer. Je bent nu te gast bij mij. We gaan wel naar huis. Ik heb een beter idee. Ik wilde je wat vragen over de blauwe tent namelijk. Want ik viel letterlijk in een ravijn. En daar vond ik een blauwe tent en een afgesloten cave waar stond verboden toegang ofzo. Ja, zag het eruit alsof er iets was opgeblazen daar? Nee. Oké. Althans, ja, ik weet het niet. Dat is toch gewoon een tent? Ja, kijk, ik werd dus wakker en toen heb ik opeens een blauwe tent in mijn broek. Grapje. Wat ik wou zeggen is zeg maar, ik heb zo'n exacte identieke tent, maar dan geel. Echt identiek. Dus ik had zoiets van, oké, dit is 100% iets wat dit heeft met elkaar te maken, right? Ja, weet je wat het wel was? Ja. Er stond een kip bij, die is ontploft door een creeper. Die heb ik vervolgens gebakken en opgegeten. Zolang je dat maar niet doet bij meneer Kippie, vind ik het helemaal goed. Nee, dat zou ik nooit doen met meneer Kippie. Oké. Hey, welkom bij mijn beest, Joost. Oh, het is zo mooi. Oh, Rudy. Oh, mijn god. Ja. Ik ga natuurlijk niet zomaar naar binnen zonder te vragen of je binnen mag, hè? Nee, precies. Nou, dit is mijn basis. Het is wel niet. Ja, het is niet wat je gewend bent van vroeger, weet je wel. Dit is meneer Spoeder. Hallo. Hij valt mij niet aan. Hij heeft iets met me. We kusjes en knuffeltjes elkaar altijd elke dag. Mwah. Goed. Ja, dit is mijn huis. Nothing special eigenlijk. Ik heb hem geclaimd. Het is niet mijn eigen huis echt. Het is niet jouw huis, oké? Je bent hier gewoon gaan. Het is niet mijn huis, maar het is wel mijn huis. Ja. Okay. Dus dit is dit. Leuk dat je langskomt. Ik hoop dat je zo'n die lekkere brewskies bij hebt. Die bier's. Nou. I got one for you, my man. Just for you. Een lekkere Joost brouw of bier. Nice. Hold up. Het ding is alleen wel, stekken. Ik heb je de vorige keer dat we elkaar gezien hebben. Weet je, ik weet dat we in de toren opgesloten zaten. En dat we geforceerd moesten Squid Game om eruit te komen en ons leven te redden. Ik weet hoe het werkt. Ja. Maar, en ik heb je toen heel veel bier's gegeven om een beetje moed in de schoenen te helpen. Ja. Maar dit, weet je, de bieries die groeien niet aan de boom. De bieries die worden niet ingepist als het ware, zeg maar. Dit is echt een zwaar brouwspul. En ik wil eigenlijk wel een kleine compensatie ervoor terug. Ja, maar dus dan moet je van tevoren mee aankomen, niet achteraf. De eerste was even een proef van de chef, weet je wel. Okay, je weet niet hoe het smaakt. Je hebt blijkbaar verlangen naar meer. Ja. Je hebt meer. Ja. Dus ik zou zeggen, heb jij een paar van die rilsies voor me? Lekkere rils. Ik heb wel iets anders voor je. Worteltje? Worteltje? Maar een worteltje? Neem ons een worteltje. Weet je wat? Neem ons een worteltje. Is helemaal goed. Jee, muur. Lekkere pil. Wow, hij is weer snel. Look at him go. Hey. Ja, nee, daar ga ik goed op. 5 worteltjes. De volgende keer, Rils. Maar goed, thanks. Leuk. Ik kwam eigenlijk naar je toe om gewoon even hoi te zeggen. Ja, nee, ik heb legit wel Rils voor je. Volg mij. Ik heb trouwens nog een ander leuk idee. Daar heb ik jou voor nodig. Ja, zeg maar nu jij hier bent, lijkt dit moment als geroepen. Dit wordt top, Joost. Dit wordt top. Je hebt, voordat we hier ingaan, een opmerking maken over deze vliegende boom? Nee, dat mag jij niet, Joost. Oké, je hebt nodig voor dit. Ja, pak de stok. En voor de rest moet ik even kijken. Heb je een pickaxe bij? Ja. Oké, nou, kom maar met me mee. In de Evil Mine! Doe zo'n bliksempje. Ik heb zelf ook een bliksempje. Ja, ik doe een bliksem met de noise gate. Hoor je hem? Ja, ik heb hem zelf aangezet. Oké, is ook goed. Ze hoorden de bliksem. Welkom in de Evil Mine, Joost. Dit is de beste trap ooit gemaakt door mensheid in de mensheid. Ik hou ervan dat ik continu mijn hoofd stoot. Ja, ik heb echt mijn best gedaan hierop. Schot jij die arrow? Ja, deze schoot ik. Ik zie daar een ding staan, een gedaante. Ik ben gewoon qua natuur sceptisch over pijlen die rondvliegen. Random op me afvliegen. Dat snap ik. Maar ik heb dus iets wat handig is voor jou, want jij zegt dat je rails nodig hebt. Jazeker. And you know that I like getting in the week. Oh, dat was een leuk grapje die niemand gehoord heeft. Wat weird. Ja, zo'n tv-kut. Oké, maar goed, hier beneden. Ja, het is wel een stuk. Oh, kut. Oh, nee. Nee. Die is ik heb een hekel aan die ding. Oh, nee. Is er geen? Ik heb ook geen shield bij. Dat is ook niet handig. Waarom is het zo druk hier? Ja, oh, misschien moet ik een keer fakkels ophangen. Ja, ik wou zeggen, het is donker. Ja, misschien moet ik een keer fakkels op. Hij heeft fakkels bij. Zit er niet toevallig een spawner in de buurt hier? Want hij wil je ophouden, man. Er is een spawner, maar die is echt een stuk verder nog. Er zijn hier wel heel veel zombies. Maar echt opvallend veel zombies. Oké. Dit is de reden. Het is een abandoned chest. Ja, maar wacht.
Laten we... Ik heb hier al het meeste genoemd, maar ik denk eerlijk gezegd als we een stukje deze kant op minen. Je hebt wat van die meth crystals hangen, nice. Crystal meth. Ja. Oh, what the fuck? Hoor je dat? Ik hoor de bliksem. Huh, maar het zou kunnen dat het stormt boven, maar... Ja, ik vertrouw het echt niet meer, man. Er wordt sowieso met ons gefuckt. Oh, kijk hier. De bliksem hoor je niet zo diep onder de grond. Nee, daarom. Maar er zijn heel veel dingen die ik niet snap. Ik snap Minecraft al niet echt. Ja, kijk, we hebben dat dit. Nee. Waar ben jij? Oh, nee, je doet niet. Oké, okay, nou... Okay, ik heb alleen geen wapens meer. Heb jij nog iets van iron of zo? Nou... Oh, wacht, daar is iemand voor mijn deur. Hallo, ja? Oh, er komt iemand binnen met een schaal. Wat is dit, serveerschaal? Een ei! Lekker. Oh, ik heb iets gevonden. Alhoewel, hier is een spider spawner. Dat is niet heel fijn. En met die ene normale spider spawner zijn er best chill. Die non-poison. Kijk aan, kijk aan. Ik ontdek dingen. Ik lunch gewoon. Mid Minecraft. Je zit gewoon te... Ik hoor je gewoon... Niks aan de hand. Nothing on the hand. Nothing on the hand. Hey. Waarom zijn hier zoveel creepers? Oh mijn god, dat was tering heet. Ja, kom je nog? Waar ben je? Ja, kom aan. Ik ben, ja, het is lastig uit te leggen. Waarom zie ik allemaal? Die netherrack. Explosie debris. Oh, hallo Joost, ik ben achter je. Ik ben even, mijn tong is even verbrand van een ei. Van een ei? Hey, Rudy. Hey, nou, kijk. Ja, iemand kwam even een ijzerveer. Ik heb hier al wat voor je. Niels! Ja, nice. Ja, ja. Look at that. Dus, oh, fuck. Shit. Oh, nee. Oké, maar we hebben allebei geen wapens eigenlijk. Dat is wat het buiten neerkomt. Oh, ik had nog een boog, maar nu heb ik geen pijlen meer. Ik doe het gewoon met mijn bijl. Ja, ik wil die gewoon even wat rails hier aanbieden. Maar eigenlijk ben ik hier voor een ander spektakel. Alleen dan moet ik even zoeken. Oh, hoor je dat? Hoor je dat? Kijk hoor. Ja, dat. Oh god, dat zijn skulk sensors. Rudy? Ja? Nee, daarvoor zijn we hier. Daarvoor zijn we hier, Joost. Wat wil je doen? Maar we moeten even naar het geluid toe graven, want ik weet niet... Hier, daar is hij. Oké, nice. Oké, je hebt een stok in je hand, toch? Rudy, we zitten in een abandoned city. Dit is... Ja, Joost, je hebt een stok in je hand, toch? Ja. Ik heb begrepen van mensen dat hier wardens spannen. Nee, ja, dat klopt. En wardens zijn blijkbaar heel sterk. Dus ik dacht, laten we die slaan met een stok. Yeah! Ik vind je idee heel ambitieus. Ja? Laat ik je even wat uitleggen. Deze dingen, dit. Ja? Dit is een skulk sensor. Zoals je kan zien, hij activeert het moment dat ik beweeg. Soms. Ja, neem hem vooral mee, dat is nice. Dat is wel een goed item. Ik heb hem niet. Oh, Silk touch? Waarschijnlijk silk touch, ja. Wees. Maar, wat ik wou zeggen, die dingen. Oh fuck, dit zijn er heel veel. Soms is het een combinatie met een ander item. En dat andere item, zeg maar, als die wordt getriggerd door de skulk sensor, dan. Komt er een worm. Ja. Maar dit is wel een heel klein stukje maar. Maar er is meer. Misschien ook echt een wapen mee moeten nemen. Moeten we dan hier doorheen lopen? Wat is het deal? Ja, we moeten het even zoeken. Want ik wil nu gewoon met jou samen een warden slaan met een stok. Ik ga dood voordat ik de warden kan slaan, joh. Ik heb zeg maar het spul bij me wat ik niet kwijt wil. Ik heb een enchanted diamond pickaxe die ik niet kwijt wil. Daarom gaan wij samen een warden slaan met een stok. Dat is een goed idee, Joost. Ja. Let's go, nee. Joost. Ja, nee, ja, Rudy. Ik ga met jou mee om het is een altijd gezellig als je bij papa Rudy langskomt, Joost. Instant regret. Glowberries. Oh, ik heb een random chest gevonden met een golden apple en glowberries. Hey, en heel rails. Veel rails. Hey, nog meer rails. Ik heb stiekem zelf ook nog rails nodig. Oh, echt? Een beetje. Gewoon voor die ene villager that got away, voor Betty. Ja, maar je kan in principe met vier of vijf rails iemand helemaal van de ene kant naar de andere kant voeren als je telkens weer weghakt. Joost, ik speel Minecraft zodat ik een achtbaan kan bouwen, Joost. Oké, yes. Elke tiener jongen is een droom. Vroeger deed ik dat in Minecraft. Nou, ik heb meer van die blauwe goo gevonden. Oh, mooi. Ik heb een spider spawner gevonden. Oh, het is zijn normale spinnen. Oh, die wil ik eigenlijk niet kapot maken. Dit is volgens mij waar we vandaan komen. Nee, nevermind. Dit is waar we vandaan komen. Of, nee, ze zijn wel een beetje groen. Oh, ik hoor iemand hijgen. Oh mijn god. Ik vind echt zoveel random loot dat het nog niet geloot is hier. Oh, I love it. Oh, fijn. Dan gaat allemaal loot. Kijk, ik heb de spannen maar weggehakt. Er zijn toch 30 hier waarschijnlijk. Auw! Kut, ik ga dood! Oh ja, ik heb geen zwaard om die spannen dingen weg te halen die webben. Ik zou even door de muur in komen als ik jou was. Au. Kom hier. Ik red je, Joost. Hey. Kom hier! Laten we gaan! Oh. Dit is echt een hele geavanceerde cave, maar oh, je denkt nog een spannen. Oh, ik hoor weer... Ja, wat? Oh, je bedoelt die... Oh, links. Het is links volgens mij, als ik op mijn map zo kijk. Ja, volgens mij ook. Maar ik heb een heel groot gebied ervan gevonden. Oh mijn god, ja, als je... Oh, dat is echt enorm. Ja, we moeten echt hard left. We moeten echt hard naar links. We kunnen het hakken. We kunnen ook gewoon... Nee, dude, het is overal om ons heen. We zitten letterlijk omringd door die shit. Ja, ik zei het toch. Hier woont mijn neef.
Wacht. Volgens mij als we deze gang pakken hier, dan kunnen we er naartoe. Oké. Ja, oké. Hier aan de zijkant zit... Misschien zie je het op je minimap. Hier zit aan de zijkant zit een gang. Mm-hmm. Zie je het? Daar moeten we in die gang hiernaast. Yeah, we in the hallway, man. In the hallway. Oké, deze moeten we even uitlopen. Oh, vet veel rails, man. Dat is zo nice. Hey, en een kizzy. Ja. Oeh, kizzy. Zit erin. Kizzy. Oeh, golden apple. Kizzy. Beetroot. Voor mij. Dips. Wil je een beetrootje? Oké. Ja, we moeten verder. We moeten gewoon door. Maar hiernaast is in principe de hele area. Oh mijn god, dat is enorm. Ja, ik weet niet helemaal. Ik begin een beetje langzaam al nog meer te twijfelen over dit plan van jou, Rudy. Yo, één keer slaan en dan rennen we weg. Mm-hmm. Eén keer. Het is een geniaal idee. Zo'n Rick and Morty idee. Ja, ik heb alvast eventjes wat maatregelen genomen. Door even bepaalde items te pakken die me misschien gaan redden uit deze situatie. Hoe bedoel je? Ja, gewoon goed eten. Goed eten, Rudy. Kom maar nou. Hey, what the fuck? What the fuck? Zie je die arrow daar ook achter? Ja, dat is geen... Ja, dat deelde ik toen ook al met mine. En dan zag ik geen skeleton. Dan denk ik, ja, wie? Rot op. We hebben het al druk genoeg. Ik zie hem daar. Waar? Waar is die? Hij stond hier. Hij stond letterlijk hier. Ik zag hij echt... Ik zag hij niks, stond, man. Hij stond hier te staan zo. En hij is nu weer weg. Ah, ja, ik zag echt helemaal niks. Het zit toch gewoon tussen je oren, Joost? Nee, het is die schim, man. Het is die man die bliksem doet. En hij zit te pijlen. Rot op. Van elke horrorfilm ooit. Oh, mijn god. Dus oh, god. Sorry, ja, ik viel echt bijna neer. Ik had helemaal niet door. Ja, dat is toch top? Oh, my god. Twee jongens, één stok, vijf blonde dames. Heb je een toevallig een... Een lift, een techsuit. Iets van water of zo? Nou, techsuit, ja. Ik heb water. Ja, laat gewoon water naar beneden stromen hier. Wee! Daar gaan we. Ik ga altijd te snel voor het water en dan ga ik dood. Dat moet je niet doen. Oké, maar dit is niet de city. Dit is gewoon random... Oh, is er een city? Ja, er is dus een abandoned city. Hier zet je stok in, Joost. Stok voor deze. Stokken! Ik weet niet hoe dit werkt, maar goed, maakt niet uit. Hé, wat zijn die blauwe vlammetjes? Oh, dat zijn die sensors. Ja, dat zijn die sensors. Oh, daar is er één, ik heb er één. Oké, Rudy, nou moet je crouchen. Hoezo crouchen? Zie je daar voor ons op East? Zie je dat ding? Die Pokémon? Ja, nee, het is een soort van blok met een soort van portaal in het midden. Zie je hem? Mm-hmm. Het moment dat de sensors, zeg maar, die sensor dus, als hij daarheen een signaaltje stuurt, dan spant de warden. Oh, oké, dus we moeten nu gewoon springen en geluid maken dan, toch? Hallo, toet, hallo, toet. Stuur signaal, hallo, 5G, hallo, toet. Als je even wacht tot ik eventjes al deze valuables meegenomen heb, dan kan je daarna kunnen springen. Wat is dit? Oh, is dit goud in... Oh, is dit gewoon shit op? Oh, sexy. Kijk, en dit is mijn meesterplan. Ik ga niks kwijtraken, want ik ga meteen terugrennen op dit. Doedudu! Stoktaam. Oh! Gebeurt er iets? Ja. Nou is het donker. Oké, sla met de stok. Hij is weg. Rudy? Hij is weg. Nee, hij is er weer. Hij is weg. Waar is hij? Hij komt ergens uit de grond. Joost, waarom ren je weg, watje? Ik wil niet slaan met de stok. Waar is hij nou? Ah, it spreads. Waar is hij nou? Het is weg. Ik weet het niet. We hebben een achievement gekregen. Hebben we hem gekillt? Ik heb geen achievement gekregen. Ik zie diamonds. Oeh, ja, inderdaad. Heb je nog bouwblokjes? Ik denk dat hij niet... Oh, Rudy, help. Wat? Ik wilde gewoon de diamond. Ik ben aan het rennen. Wat? Waarvoor? Voor die diamond. Ik wil die diamond, maar ik heb weer een nieuwe gesummend, denk ik. Waar ben ik? Waar ben jij? Oh, het is zo donker. Help, ik wil gewoon die diamond. Waar ben jij? Huh? Zagen we andere diamonds? I guess. Oké, ik ben bij de diamond. Geef mij de diamond. Eén diamond? Wat een rip-off. We zijn oprecht bij andere diamonds. Ja, ik heb het gevoel dat ik echt compleet aan de andere kant op ben gerend dan jou. Ik ben blij dat de warden niet gespant is. Ik weet niet waarom hij niet gespant is. Ik ben is, niet blij. Ik vind het ontzettend teleurstellend. Ja, ga anders nog meer springen. Ja, ga ik doen. Het zou ook kunnen dat hij hier niet spant omdat we niet in de city zitten. Zeg maar, dit is gewoon random blauwe goo, zoals ik al zei. En er moet dus ergens nog een abandoned city zijn. Oeh, ik zie een chest. Rudy, kom. Waar? Wacht, hè? Huh? Oké, waar ben jij precies? Ik ben waar we net waren nog steeds. Ik heb één diamond. Let's go. Ja, ik ook. Hey, Joost. Hey. Oh, hi. Oké, Porteltje. Zullen we naar die chest gaan? Zullen we naar die chest kijken? Ja, is goed. Laten we gaan. Ga je kruipen of rennen? Want ik, Er is nog geen enkele warden gespannen, dus ik geloof het wel. We kunnen ook die blokken gewoon hakken. Pra. Oh, ik dacht, ik haal hem even uit zijn... Ja, waarschijnlijk gaat hij wel stuk. Hij gaat waarschijnlijk wel stuk. Wel halen. Maakt niet uit, maar dat spant in ieder geval nu even geen warden meer hier. Ik ben teleurgesteld. Ik wil de warden slaan met stok. Wat is deze blok? Hier links. Kom. Ik wil even dit hakken. Ik wil niet... Wat hoor ik? Oh, hier is ze. Het is een zombie spanner. Kijk nou. Er zit een zombie spanner in de blauwe... Joost, hij is er. Ik zie hem. Hey. Doei. Ja, fuck de zombies. Ja, er zit een zombie spanner letterlijk ernaast.
Moet ik kruipen? Oh mijn god, ja, maar, oh mijn god! De zombies maken ook geluid, hè. Ren! Wacht, nee, we moeten hem slaan met een stok. Je wilt hem slaan met een stok? Het moet gebeuren. Oké, daar is op. Kill de zombies. Part. Nee, de zombies zijn afleiding. Die... Ah, die komen op ons af natuurlijk. Waar is hij heen? Oh, wat een nager. Dit is gewoon een horror game. Het is ook een horror game, dat heb ik toch verteld. Ik ga ervoor. One ja, man. Hij kan je ruiken trouwens. Hè? One perfect. Dream. Hij zit bij de zombies. Okay, de zombies. Ja, hij gaat de zombies af. Oké, wat je kan doen is je kan een arrow schieten op random plekken en dan gaat hij op de arrow af. Ik heb geen arrows. One dream. One man. Hij is bij mij. Eén hit, hij gaat! Nee, I did it! Let's go! Ren voor jullie! Nou, dat was een succesvolle aflevering. Ik ben al mijn spul kwijt.